living Jesus. Prijs de levende Jezus. It is nice to be back home. Het is goed om thuis te zijn. Just like Pastor said concerning the anointing of God. Zoals pastor zei van de zalving van God. We have welcomed the presence of God in our midst this morning. We hebben deze ochtend de tegenwoordigheid van God The verwelkomd. Spirit of the Lord De geest van de Heer to mold you, om u te to vormen, hold you, om u te behouden and to renew you. en om u te vernieuwen. You know, that song that we normally sing, Dat lied wat wij normaal zingen. the man of God see the power in that song. De man van God ziet de kracht in dat lied. I don't know about you. Ik weet niet hoe het met u There is. is power in that song. Er zit kracht in dat lied. There is anointing in that song. Er zit zalving in dat lied. There is deliverance in that song. Er is bevrijding in dat lied. It says, Spirit of the living God, fall afresh on me. Revival of the living God, fall afresh on me. Hold me, hold me, heal me, revive me, renew me. Spirit of the living God, fall afresh on me. This afternoon I'm asking the Lord to refresh me. Deze middag vraag ik de Heer om mij te verfrissen. So that the word that I will pass through Zodat het woord wat ik door wil will geven have an impact in the life of the people. invloed heeft op de levens van mensen. Like I said, it is good to be back home. Zoals ik zei, het is goed om thuis te zijn. And like my wife said, Zoals ik zei, you don't know what you have u weet niet wat u heeft. until you visit another place. Totdat u ergens anders gaat bezoeken. You will know that where you are, Dan weet u dat waar u bent, there is anointing. daar is zalving. Where you are, Waar u bent, there is power. is er kracht. Where you are, Waar u bent, there is deliverance. er is bevrijding. You know, I don't need to go around to know that this is a real man of God. Ik hoef niet rond te kijken om te zeggen van nou, dit is een echte man van God. Either he's here or not. Of hij nu hier is of niet. I can see an example of being a man of God. Ik zie een voorbeeld van een man van God zijn. I can see the difference within churches. Ik zie het verschil tussen kerken. You see, you need to be different wherever you are. U moet anders zijn, waar u ook naartoe gaat. And people will see it on you. En mensen kunnen dat aan u And zien. by the side of their fruit, we shall know them. Door hun vrucht leren we ze kennen. They know us. En zij kennen ons. When we got there, Toen wij daar they kwamen, see the difference. zien ze het verschil. Zagen ze. And that's what the Lord is asking you today. En dat is wat de Heer aan u vraagt vandaag. What kind of difference can you make in the life of believers? Welk verschil kunt u maken in het leven van gelovigen? Can they see you differently? Kunnen ze anders naar u kijken? And that's what I saw. En dat is wat ik zag. And that's what renewed me to say, in this house, there is power. En dat is wat mij verfriste. Door te zeggen van in dit huis is er kracht. In this house, there's freedom. In dit huis is er vrijheid. You know why? Weet u waarom? Jesus resides here. Jezus woont hier. Sometimes it is confronting. Soms is het confronterend. Just like what Pastor did this morning. Zoals wat pastor deze ochtend It's deed. to wake us up to know the word. Wakker te schudden om het woord Because van God this te kennen. enemy is not asleep. Want de vijand slaapt niet. We are the ones sleeping. Wij zijn degene die We slapen. need the word to deal with the enemy. We hebben weer het woord nodig om af te rekenen met de vijand. Listen, if I don't know your name, Luister, als ik uw naam niet if ken, I say, "Sss," als ik zeg, you look down on me. dan kijkt u zelf neer op mij. But if I know your name, Maar als ik uw naam ken, I say, brothers, Victor, zeg ik broeder Victor, you turn back. dan kijk je om. That is what it's all about. Daar gaat het om. Make difference. Maak een verschil. Let people see you differently. Laat mensen anders naar u Let them see kijken. the light of God shining on you. Laat ze het licht van God zien. In Holy Life Ministries, In Holy Life Ministry there's the light of God shining on you. is er een licht van God dat schijnt op u. Wherever you go, Waar u ook naartoe gaat, there's a light of God shining on you. is er een licht van God dat op u schijnt. Because there's training. Omdat er training is. There is drilling. Er is
drilling. Ja, drillen. Ja, There is confrontation. er is confrontatie. You know why? Weet je waarom? Sometimes the man of God will say, even if it is only 5 people Soms zegt de man van God, zelfs als er maar 5 mensen zijn, that remains, die blijven, I want to take people to Christ. wil ik die mensen meenemen naar I want to Christus. take people to heaven. Ik wil mensen meenemen naar de hemel. And I pray that every one of us in this house En ik bid dat ieder van ons in dit will huis, make heaven in the name of wij Jesus. zullen alle de hemel halen. In this ministry, we don't tolerate with sin. In deze kerk tolereren wij geen zonde. We call sin, sin. We noemen de zonde zonde. Simple. Simpel, eenvoudig. That is the truth. Dat is de waarheid. And I give God the glory En ik geef God alle eer en to the glorie man of God. aan de man van God. And the anointing of God will not cease in your life. En de zalving van God zal niet ophouden in uw leven. You will continue to do wonders and miracles. U blijft wonderen en tekenen doen. But you know, I have a topic for you this morning. Ik heb een onderwerp voor u deze ochtend. It's part of the things we have even, the woman, my sister, spoke about this morning. Dit is een van de dingen waarover mijn zuster vanochtend heeft gesproken. Concerning the testimonies. Daar in de getuigenissen. It's about faith. Het gaat om geloof. Having faith in Christ. Geloof hebben in Christus. Having faith in Christ. Geloof hebben in Christus. A life without faith Een leven zonder geloof is empty life. is een leeg leven. Is empty life. Is een leeg leven. Let us pray. Laten we bidden. Father, we thank you, Lord. We give you praise. We give you honor. We thank you, Lord. You that started with us, you will finish with us. In the name of Jesus. Father, as your word will pass through, will pierce the heart of your people, will renew their heart, and they will receive it in peace, in joy, and in harmony. Praise the Lord. Praise the living Jesus. Like I said, having faith in Christ Jesus. Geloof hebben in Christus Jezus. We all know what faith is all about. We weten waar geloof om gaat. In the book of Hebrews 11, In het boek Hebreeën 11, chapter 1, hoofdstuk 1. it says, now faith. Are we all there? Zijn we er allemaal? Are we all there? Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things the evidence of things not seen. Hebreeën 11, vers 1. Het geloof nu is de zekerheid van de dingen die men hoopt en het bewijs zijn dingen die men niet ziet. The evidence of seeing things not seen. Het bewijs zijn dingen die men niet ziet. Now faith. Nu is het geloof. Said is the substance. Het is de zekerheid Of things hoped for. van de dingen die men hoopt. What are you hoping for this morning? Waar hoopt u op deze ochtend? This afternoon, what are you hoping for? Deze middag, waar hoopt u op? What is your hope? Wat is uw hoop? Are you expecting God to do for you? En wat verwacht u van God dat Hij voor u gaat doen? Even the life that we are living here now. Dat is het leven dat wij hier leven. Without faith, Zonder geloof you are nothing. bent u niets. Because we have to, as a Christian, we have to live by faith. Want als christen moeten wij leven door geloof. Hello? Hallo? As Christians, Als christenen we need to live by faith. moeten wij leven door geloof. Do you believe in that? Gelooft u daarin? Because if you see what Hebrews 11 says, chapter 1, Want als je ziet wat as Hebreeën... Christians, if you don't live by faith, the time we have now, we're gone. Als je niet leeft... sorry. Als je niet leeft met geloof... Sorry. Yes, as Christians, Als christen, als je niet leeft met geloof... dan u weet niet in welke tijd wij leven. as Christians, I want you to know that we are crucified in Christ or with Christ. Ik wil graag dat u weet dat als christenen zijn wij gekruisigd in Christus. Your life is not yours. Uw leven is niet van u.
Your life is not yours. Uw leven is niet van u. Because we are crucified in Christ Jesus. Want wij zijn gekruisigd in Christus Jezus. Believe you that? Gelooft u dat? As Christians, Als christenen we are crucified with Christ Jesus. zijn wij gekruisigd met Christus Jezus. And the Lord is telling you this morning, En de Heer vertelt u deze ochtend, be ready because your life is not yours. sta klaar, want uw leven is niet van u. In order to make faith works, Om geloof te laten werken, you need to believe. moet u geloven. You need to believe. Moet u overtuigd Because zijn. without being believed, Want, faith cannot be active in your life. want zonder overtuigd te zijn, kan het geloof niet actief zijn in uw leven. Do you know that? Weet u dat? Because if you don't believe in Christ Jesus, Als u niet overtuigd bent van Jezus Christus, there's no way faith will work in your life. dan kan het geloof niet werken in uw leven. Let us look into the book of Hebrews. Same Hebrews 11:6. We gaan kijken naar hetzelfde Hebreeën, hoofdstuk 11, vers 6. It says, but without faith, it is impossible to please him. For that cometh to God must believe, and that he is rewarder of them that diligently ask him. Hebreeën Or seek him, sorry. 11:6. Maar zonder geloof is het onmogelijk hem welgevallig te zijn. Want wie tot God komt moet geloven dat hij bestaat en een beloner is voor wie hem ernstig zoeken. But without faith, it is impossible to please him. Maar zonder geloof is het onmogelijk hem welgevallig te zijn. For he that cometh to God Want hij die tot God komt must believe that he is, moet geloven dat hij bestaat and that he is rewarder of them that diligently seek him. en een beloner is voor wie hem ernstig zoeken. Praise the Lord. Prijs de Heer. Praise the living Jesus. Prijs de levende So Jezus. that means for you to have that faith, Dat betekent dat voor u om dat geloof te you hebben, need to believe. moet u overtuigd zijn. Because faith will not work without being believed. Want geloof werkt niet zonder die overtuiging. So you need to believe Dus u moet die diepe overtuiging to be hebben able to have that faith. om dat geloof te hebben. Having an encounter with God to activate your faith Een ontmoeting hebben met God om je geloof te activeren. I would like to use this example. Ik wil graag dit voorbeeld gebruiken. You see, Pastor said something last week, Pastor zei iets or vorige some weeks week, ago. of een paar weken geleden. I was imagining for good 7 years, Ik stelde me voor, 7 jaar lang, he's not working, werkt niet. he's not receiving salary. Hij ontvangt geen salaris. How does he survive? Hoe overleeft hij dat? Can you ask yourself? Kunt u zichzelf dat afvragen? How Hoe is he surviving? overleeft hij? It's by faith. Het is door geloof. When he said he's not working anymore, Als hij zegt, hij werkt niet meer. because God has called him Want God heeft hem geroepen to work for him. om te werken voor hem. I said, in Europe, Ik dacht, hier in Europa. in me, I was thinking like that. Ik dacht zo in mezelf, hè. How is he going to do it? Hoe gaat hij dat doen? Pay rent, Huur betalen, pay bills, en rekeningen, take care of children, zorgen voor kinderen take care of his wife. en zijn vrouw. But one thing I want you to know, Eén ding wil ik dat u weet. have faith in Christ. Heb geloof in Christus. He's a believer. Hij is een gelovige. And through that, he had faith in Christ. En daardoor heeft hij geloof in Christus. And it's not like that. En zo is het niet. Nothing goes for nothing. Niets voor niets. You know what he said? Weet je wat ze zegt? It was his birthday Op zijn verjaardag. was celebrated with Christ. Die heeft hij gevierd met Christus. People of God, Mensen van God, I want you to understand something. ik wil dat u iets begrijpt. Faith is not cheap. Geloof is niet goedkoop. You need to believe in God. U moet geloven in And God. when you believe, En als u gelooft, there's something you need to do dan is er iets wat u moet for doen. that faith to work. Voor dat geloof om te werken.
Something you need to do. Iets wat u moet doen. Seek He, the Lord Almighty. Zoek hem, de Heer If Almachtig. you don't seek God, Als je God niet zoekt, your faith will not work. dan werkt je You will not geloof even niet. believe. Dan ben je zelfs niet diep overtuigd. Believe me. Geloof me. If you don't seek Him, Als je hem niet zoekt. He said, I spent my time with God. Hij zei, ik heb mijn tijd hebben gespendeerd met And God. that very year, En in datzelfde jaar things turned around. draaiden de dingen om. Things turned around. Die dingen keerden zich om. People of God, Mensen van God, for the things that you are asking for, de dingen waar u om vraagt. until you seek the Lord first, Totdat u eerst Gods aangezicht zoekt. and your faith will be built up, En uw geloof wordt dan opgebouwd. and then you will be able to say this, and the mountain will move. En dan bent u in staat om te zeggen van dit en de berg die beweegt. I said the mountain in front of you is by faith. En die berg voor u, dat is door You geloof. tell that mountain, U zegt tegen die berg, move in the name of Jesus, ga weg en beweeg in de naam van and Jezus. the mountain will move. En die berg die... It is by faith. Het is door geloof. It is by faith. Het is door geloof. But look at him today. Maar kijk naar hem I vandaag. can see the light of God shining on you. Ik zie het licht van God schijnen op u. I can see the renewal of God daily in his life. Ik zie de vernieuwing van God dagelijks in zijn leven. What he has taught us. Wat hij ons heeft I geleerd. put it in action. Dat zet ik in actie. I told him. Ik zei tegen hem, I said, Pastor, Pastor, I prayed for somebody. ik heb gebeden voor iemand. But by the time we got to Holland, Maar tegen de tijd dat wij naar I Nederland called this person. heb ik hem gebeld. He said, do you know that the prayer that you made, Hij zei, weet je dat het gebed wat je gedaan hebt voor mij, the pain was over. de pijn was weg. There is power Er is kracht in Christ Jesus. in Christus But it Jezus. takes faith. Maar er is geloof, What I diepe don't overtuiging voor nodig. I just exercise. Ik voer het gewoon uit. But by faith, Maar door geloof. because I believe that God will heal the person. Want ik geloof dat God die persoon zal genezen. But by the time I came back, Maar tegen de tijd dat ik terugkwam, the person confirmed it. heeft die persoon dat bevestigd. Look at the faith. Kijk naar het geloof. I've done my part. Ik heb mijn deel gedaan. And I leave the rest for the Almighty. En ik heb de rest voor God That's gelaten. what we're talking about, faith. Daarom hebben we het hier over geloof. Don't doubt Twijfel niet about your situation. over uw situatie. Don't doubt. Twijfel niet. Have faith in Christ. Heb geloof in Christus. And you'll see what the Lord will do. En dan zult u zien wat de Heer zal doen. To activate your faith, praise the Lord, my sister. Om uw geloof te activeren, Like I said, zoals ik zei. believe first. Geloof eerst. Diepe overtuiging heeft u nodig. Believe Heb diepe that overtuiging Jesus died for you. dat Jezus voor u is gestorven. Believe that He died for you. Heb diepe overtuiging dat Hij voor u is gestorven. And secondly, En ten tweede, when you believe, als u gelooft, als u die overtuiging heeft, faith will be able to work. dan werkt het geloof. Faith without obedience. Geloof zonder Sorry, gehoorzaamheid. obedience without faith. Gehoorzaamheid zonder geloof You understand? gaat u niet. You believe, you are saying you believe, U zegt, u gelooft and you disobey. en u bent niet gehoorzaam. It will not work. Dat werkt niet. I'm telling you. Dat zeg ik u. If the man of God prayed for you, Als de man van God voor u gebeden heeft and when he prayed, en wanneer hij bad, you did not believe, gelooft u het niet. or there is a doubt, Of er is twijfel. that's unbelief. Dat is ongeloof. It will not come to pass. Nou, dan gaat het niet door. And the same thing, En hetzelfde. obedience Gehoorzaamheid. is very important. Dat is heel belangrijk. Obedience. Gehoorzaamheid. You see, what kills a lot of Christians today, Waardoor een heleboel christenen that niet christen zijn. it seems that there's no power Het lijkt erop alsof er geen kracht is in Christ Jesus. in Christus Jezus.
is disobedience. Dat is ongehoorzaamheid. Disobedience. Ongehoorzaamheid. And it's not now. Niet nu. It's from the time of Adam and Eve. Dat is al vanaf de tijd van Adam en Eva. People of God, Mensen van God. let us turn it around. Laten we het omkeren. Because Jesus has revealed himself to us. Want Jezus heeft zichzelf geopenbaard We aan know ons. better. Wij weten We beter. can overcome disobedience. We kunnen die ongehoorzaamheid overwinnen. When we do that, Als we dat doen, we'll see what the Lord will do. dan zien we wat Hij Faith gaat will be doen. able to put in action. Dan wordt geloof in actie gezet. Faith will be able to put in action. Geloof wordt dan in actie And gezet. faith will be able to work better. En dan zal het beter werken. Let's see in the book of Hebrews, same Hebrews 11:8. Hebreeën 11, vers 8. Are we all there? Zijn we er allemaal? Let somebody read it for me, please. Laat iemand dit voor mij lezen alsjeblieft. Hebrews 11:8. By faith, Abraham, when he was called to go out into a place which he should after receive for an inheritance, obeyed and he went out, not knowing whither he went. Praise the Lord. Halleluja. It's by faith. Het is door geloof. So you cannot separate them. Dus je kunt ze niet scheiden. Obedience Gehoorzaamheid, is very important. dat is belangrijk. God told Abraham, God zei tegen Abraham, he said, this is your son, jouw zoon, Isaac. Isaac, Sacrifice it to me. offer hem aan mij. What did he do? Wat heeft hij gedaan? Was it disobey or obey? Was hij ongehoorzaam of gehoorzaam? Simple as ABC. Simpel is het. Because he knows the one that gave it, Want hij weet dat degene die geeft, take it. neemt. And he will surely do more than what he has given. En hij zal meer doen dan wat hij heeft gegeven. It's about faith. Het gaat om geloof. He gave his son. Hij gaf zijn zoon. He gave his son. Hij gaf zijn zoon. And through that, En daardoor there's something that happened. gebeurde er iets. Something happened. Iets gebeurde er. Today, in the life of Abraham, Vandaag in het there leven are van Abraham blessings. zijn er zegeningen. Blessings upon blessings. Zegening op zegening. It is by faith. Dat is door geloof. For faith to be active, Voor geloof om actief te zijn, you need prayer and fasting. heeft u gebed en vasten nodig. Without prayer and fasting, Zonder gebed en vasten, forget about it. vergeet het dan maar. You will just be doubting. Dan twijfelt u alleen. Faith will not be able to walk in your life. Dan gaat het geloof niet werken in uw leven. Man of God said, Man van God zegt, I closed up myself. ik heb mijzelf opgesloten Have focus onto him. en mijn focus gezet op hem. It's then you will be able to hear from God. Dan kunt u van God horen. It's then that the faith that you have will be able to come to pass. Dan gaat het geloof wat u heeft ook echt werken. Will be able to put in action. En dat wordt in actie gezet. From that day, Vanaf die dag his life never be the same anymore. was zijn leven niet meer hetzelfde. And I can see it on him. En ik zie het aan hem. There's anointing. Er is salving. There's power. Er is kracht. Think about the book of Matthew that we are studying now. Denk eens even aan het boek Matthäus, waar wij nu aan het Matthew studeren zijn. 17. Matthäus 17. What happened to the three disciples? Wat gebeurde er aan die 3 Let us read discipelen? it. Let us read Laten it. we het lezen. Matthew 17. Matthäus 17. Are we all there? 17, sorry. 17, 1 to 6. Yes. Matthew 17:1. And after 6 days, Jesus taketh Peter, James, and John, his brother, and bringeth them up into a high mountain apart, and was transfigured before them, and his face did shine as the sun, and his raiment was white as the light. And behold, there appeared unto them Moses and Elias, talking with him. Then answered Peter and said unto Jesus, Lord, it is good for us to be here. If thou wilt, let us make here 3 tabernacles, one for thee, one for Moses, and one for Elias. While he yet spake, behold, a bright cloud overshadowed them,
And behold, a voice out of the cloud which said, This is my beloved Son, in whom I am well pleased. Hear ye him. And when the disciples heard it, they fell on their face and were so afraid. Amen. You see, they went off with Jesus, these three people, Peter, James, and John. Zij komen naar boven met Jezus. Petrus, Johannes en Jacobus. They saw a different master. En ze zagen een andere meester. It is by prayer. Dus door gebed. Since that time, Sinds die tijd they are not the same anymore. zijn ze niet meer hetzelfde. They are not the same anymore. Zij zijn niet meer hetzelfde. We need to be in the presence of God We moeten in de tegenwoordigheid van God zijn. more and more Steeds to be meer. able to tap from heaven. Om uit de hemel te That means, ontvangen. that means when you decree Dat betekent dat als je iets verklaart on this earth, op deze aarde, it will happen upstairs. dan gaat het daarboven gebeuren. I'm telling you, it is by faith. Ik zeg u, het is door geloof. It's saying something that you did not see. Faith. Ik zeg iets wat je niet ziet. But you Geloof. believe Maar toch weet je het. that it will surely come to pass. Dat het zeker gaat gebeuren. These three disciples, Deze 3 discipelen, their lives was never be the same anymore. hun leven was nooit meer hetzelfde. Because they saw Jesus differently. Want zij zagen Jezus nu anders. It is maybe because we are seeing you every day, Pastor. Misschien omdat u elke dag ziet, pastor. I'm telling you, Ik zeg het u. you don't know what you have. U weet niet wat u heeft. People of God, Mensen van God, make use of this. maak er gebruik van. He said, anything that you decree Alles wat je verklaart on this earth, op deze aarde, above, boven, it shall come to pass. nou, dan zal wat gebeuren. That means, Dat betekent, if I bind on this earth, als ik bind op deze aarde, it will be bind in heaven. wordt er gebonden in de If hemel. I loose on this earth, Als ik vrijzet it op will be deze loosened in aarde, heaven. wordt er Praise the vrijgezet. Lord. Prijs de Praise the Heer. living Jesus. Prijs de It is levende by Jezus. faith. Het is door geloof. Many deliverances taking place in this house. Vele bevrijdingen vinden plaats hier in dit huis. By faith. Door geloof. The man of God. Man van God. By faith. Door geloof. I saw it. We all Ik heb saw het it. gezien. Wij hebben het allemaal It is gezien. by faith. Het is door geloof. God will move. God beweegt. He will move mightily. Hij beweegt By machtig. faith. Door geloof. Have faith in Christ. Heb geloof in Christus. Have faith in Christ. Heb geloof in Christus. Leave the rest for him. Laat de rest aan hem. Like I said, Zoals ik zei. what happened to me Wat er mij gebeurde. within some weeks ago, Een aantal weken geleden. before I traveled, Voordat ik ging reizen. it's like the world was like upside down. De wereld was ondersteboven. I said, how? Hoe? How am I going to survive this? Hoe ga ik dit overleven? But I put my trust in the Lord. Maar ik heb mijn vertrouwen op de Heer gezet. It is by faith. Het is door geloof. It came to pass. En het ging zo door. It is by faith. Door geloof. God made it possible for me. God heeft het It mogelijk is by gemaakt voor faith. mij. Het is door geloof. God renewed me. God heeft mij It is by vernieuwd. faith. Het is door geloof. God made it possible for me. God heeft het It is mogelijk by gemaakt faith. voor mij. Door I geloof. am alive and well today. Ik ben It nu is by His levend en faith. wel door zijn He made geloof. it possible for me and my children. Hij heeft het mogelijk gemaakt voor mij en mijn kinderen. People of God, you don't know what you have. I'm Mensen telling van you. God, u weet niet wat u heeft. Have faith in Christ. Heb geloof in Christus. Have faith in Christ. Heb geloof in Christus. Don't think about it anymore. Denk er niet meer aan. Just say, God, Zeg gewoon, you have made it possible for me. God, u heeft het mogelijk I gemaakt voor serve mij. no other God. Ik dien geen andere God. My trust is in you. Mijn vertrouwen is in u. I leave the rest for Him. Ik laat de rest voor hem. He will do it. Hij zal het doen. Don't think about the time. Denk niet over de tijd. God's time is not your own time. Gods tijd is niet jouw tijd. You might want it now, Misschien wilt u het nu. but He says, you know what? Maar hij zegt, weet If I je, give you now, als ik het je nu you will geef, kill yourself. nou dan dood je jezelf. He knows the time. Hij kent de When juiste you get tijd. to that level, Als u op dat He niveau knows komt, that when you have it, dan weet hij dat wanneer u het heeft, you will make use of it. dan gebruik het goed. You remember me.
Dan herinner je You je will not mij. forget me. Dan zou je me You niet will not vergeten. forsake me. Dan zou je me niet In the name of weghalen. Jesus. In de naam van Jezus. Have faith in Christ. Heb geloof in Christus. My brothers and my sisters, Mijn broeders en mijn zusters. what are you going through? Waar gaat u doorheen? What is your situation now? Wat is uw situatie? Give it unto him. Geef het aan hem. Have faith in him. Heb geloof in hem. Have faith in him. Heb geloof in hem. Through faith, Door geloof God made it possible for me. heeft God het mogelijk gemaakt voor mij. Through faith, Door geloof. 1,000 miles away, 1000 mijl verder weg I found myself here. vond ik mezelf hier. You know, I was telling somebody, Ik zei tegen iemand, I said, nothing ik zei niets can take me away from this land except God. kan mij wegnemen uit dit land behalve God. I have visited another land Ik heb een ander land bezocht and I've seen the difference. en ik heb het verschil gezien. The same thing, I've visited another ministry En ik heb een andere and I've kerk seen the bezocht. difference. En ik heb het verschil gezien. Have faith. Heb geloof. Have faith. Heb geloof. You know, there's a songwriter, Dat is een a songwriter, tekstschrijver. or is a lawyer. Hij is een advocaat. Pastor, I've told us about this man before. Pastor heeft ons al eerder verteld over deze man. He's an American man, Dat is een Amerikaan. born in Chicago, New York. Hij is geboren in New York. My brother sent me that song one time. Mijn broeder heeft mij dat lied een keer gestuurd. Evangelist Jerry. Evangelist Jerry. It is well with my soul. Het gaat goed met mijn ziel. It is well with your soul. Het gaat goed met uw ziel. It's through faith. Door geloof. When I was reading what this man went through, Toen ik las waar deze man doorheen is gegaan. it was just like what Job went through. Het was zoals waar Job doorheen is gegaan. You know, about 3 weeks ago, Pastor taught us about Job. Ongeveer 3 weken geleden heeft Pastor ons onderwezen over Job. And I said it here. En ik zei het hier. I said, what Job went through. Waar Job doorheen is gegaan. God, you have seen my heart. God, u heeft mijn hart gezien. Please don't try me with any of those things. Alsjeblieft, doe die dingen niet aan mij. And I pray this afternoon En ik bid deze middag. that Lord will not test you with what Job went through in the name of De Jesus. Heer zal u niet toetsen met testen met waar Job doorheen is gegaan. I don't know how I can hold it. I won't lie to you. Ik weet niet hoe ik How I'll be able to hold it. in mij kan houden. What Job went through. Waar Job doorheen is It gegaan. was when I was reading the story about this man. Toen ik het verhaal over die man las. His name is Aroshius Spafford. Zijn naam is Aroshius Spafford. First, he's well-to-do man. Hij is een rijk man. During his time, he was rich. In zijn tijd was hij echt rijk. He lost his first son. Hij zijn 4 zoons heeft hij First verloren. son, he lost it. Zijn eerste zoon, zijn oudste zoon. And after that, En daarna, all the properties that he invested on elke bezittingen waar hij op had geïnvesteerd, was burnt out. was verbrand. He lost everything. Hij verloor alles. And above all, En daarbovenop, when the situation was so terrible, toen die situatie zo erg was, people, mensen, we used to do that when we were in Nigeria. wij deden dat toen we in Nigeria waren. When the situation was somehow, Als de situatie was, we would start going for revival gingen we naar een opwekking. because we need to be revived. Want we moesten opnieuw opgewekt When worden. you go into all those activities, Dan gingen we al die activiteiten doen you will be revived. en dan werd je weer opgewekt. And that is what the man of God is doing in this house. En dat is wat de man van God in dit huis doet. Reviving us every day. Hij wekt ons In elke order dag to weer be in op the presence of God. om in de tegenwoordigheid van God te This zijn. man sent his family Deze man zond zijn gezin abroad naar het buitenland for revival voor opwekking. because the situation was terrible. Want de situatie was echt ernstig.
But because of business, Maar vanwege he zaken was not able to go with them. kon hij niet met hen meegaan. I'm telling you, Zeg het u. whatever your situation is, Waar de situatie ook is. whatever the attack and the plan of enemies over your life, Welke plan en aanval van de vijand ook op uw leven is. it will not happen to you in the name of Dit Jesus. zal u niet overkomen in de naam van You know what Jezus. happened? Weet u wat er gebeurde? His time was delayed Zijn tijd werd vertraagd. because he was not able to make that journey. Want hij kon niet mee met die reis. But it was all 4 daughters Zijn 4 dochters with his wife met zijn vrouw. went, Die gingen. but the shipwrecked. Maar die schip leed schipbreuk. Shipwrecked. Schipbreuk. He lost all Hij verloor iedereen. by faith. Door geloof. When I was reading this story, Toen ik dat verhaal las. how? I don't know how the faith, everything you have, you lost it. Alles wat u heeft, bent u verloren. But I can learn something from that. Maar ik leer daar iets uit. He had faith in God. Geloof in God. He believed that he that giveth, Hij geloofde dat hij die geeft. take it Neemt. for a purpose. Met een doel. And he was still going on, En hij ging door. going on. Hij ging door. He did not give up. Hij gaf niet op. By faith, Door geloof. by faith, Door geloof. God renewed him. God heeft hem vernieuwd. Things turned around. De dingen die He keren. wrote the songs that we are singing in this house. En hij heeft dat lied geschreven wat wij hier zingen. It is well with my soul. Het gaat goed met mijn ziel. It is well with my soul. Het gaat goed met mijn ziel. It is well with your soul. Het gaat goed met uw ziel. It is well with your soul. Het gaat goed met uw ziel. Have faith in Christ. Heb geloof in Christus. When I saw this, Toen ik dit zag, I said, God, zei ik, God, you live it. u leeft. And my faith En mijn geloof will go higher gaat groeien. in you. In u. In you. In u. There's nothing. Er is niets. Let me tell you something. Ik zal u iets vertellen. I am with him. Ik ben bij hem. Whatever situation that comes, Welke situatie er ook komt. I have faith in Christ. Ik heb geloof in Christus. He will see me through. Hij zal mij er And doorheen I'm helpen. telling you, people of En God, ik zeg u mensen van the God. Lord will see you through. De Heer zal u er The doorheen Lord will helpen. see us through in De the name of Heer zal Jesus. ons allemaal er Have doorheen helpen. faith in Christ. Heb geloof in Christus. Have faith in Christ. Heb geloof in Christus. Because Jesus Want Jezus has seen it all. heeft alles gezien. And he has shown us En hij heeft ons laten the zien. way De weg. and the way of the Lord. En de weg van de Heer. What does he do? Wat doet hij? The way of the Lord leads home. Leidt naar huis. Have faith in Christ. Heb geloof in Christus. Hold on to him. Hou vast aan hem. Because if you don't have faith, Want als u geen geloof heeft, you're just wasting your time dan verspilt u uw tijd in here. hier te zijn. I'm telling you. Dat zeg ik tegen u. Because with faith, Met geloof it makes you to know that there's a place for you that God has prepared for you. zorgt hij ervoor dat u weet dat er daar een plaats is die You read daar it? bereid is voor u. You read it? U heeft het gelezen. Heaven. Hemel. Heaven De hemel is a place is een plaats that we as Christians, believers, waar wij als In christenen, Christ. gelovigen, in Christus, born geboren in flesh. in het vlees. But this flesh Maar dit vlees. has to be crucified. And when this flesh is being crucified, En als dat gebeurd is, when you deal with this flesh, als je met dit vlees afrekent, there's a place for you in heaven. is er een plaats voor u in de hemel. And I pray that En we ik don't bid, miss it in the name of Jesus. ik bid dat we het niet Praise missen the Lord. in de naam van Praise Jezus. the living Jesus. Prijs de Heer. Praise the King of Kings. Prijs de Koning der Live Koningen. by faith. Leef door geloof. People of God, Mensen van God, hold on to. hou daaraan vast. God did it for my sister God heeft het voor mijn zuster gedaan. last week. Vorige week. She put it into practice. Ze heeft het in de praktijk By gebracht. faith. Door geloof. She went into her car. Ze ging haar auto She binnen drove away. en ze reed weg. And they called her. En ze belde haar. Praise the Lord. Prijs de It Heer. is by faith. Het is door geloof.
She did not even say, think about the price and this and that. Ze heeft zelfs niet gezegd van nou, denk na over de prijs. Let God have his way. Laat God zijn It is by faith. manier hebben. Het is door geloof. And God will see us through. En God Praise zal the ons Lord. er doorheen helpen. Praise the living Jesus. Prijs de Heer. Prijs de levende Jezus. Praise the Lord. Prijs de Heer. Let's put it into practice. Laten we het in de praktijk brengen. Lay your hand upon your chest. Leg uw hand op uw borst. Who wants to testify next Sunday? Wie wil volgende week zondag getuigen? Amen. We will have testimony. Ja, hebben we getuigenis. Remember I told you about the fish? Herinnert u zich over de vissen? You know, to make you laugh, when you hear that a fish had to pay for Jesus and Peter, U moet er bij door lachen dat een vis moet betalen voor Jezus en Petrus. today, Vandaag. fish is not going to pay for us. De vis gaat niet voor ons betalen. God will send somebody into your situation. God zal iemand sturen in uw situatie. I think Sister Micheline was telling me, she wrote an app. Zuster Marceline heeft mij een app gestuurd. That should be on Thursday, I think. Donderdag denk ik. She said, Pastor, Zij pastor. Jesus has sent a fish to pay for my bill. Jezus heeft een vis gestuurd om voor mijn rekeningen te betalen. Where is Sister Micheline? Ze is bij de kinderen. Call her to come and give the testimony herself. So that you know that this fish. Roep haar zodat we deze. Quickly, tell her somebody replace her just for 2 minutes. Then we pray and go. Who is going to replace her? Or is somebody there already apart from her? Oh, okay, all right. That's it. For you to understand that what happened 2,000 years ago can happen today. Voor u om te begrijpen dat wat 2000 jaar geleden gebeuren kon, gebeurt vandaag ook. Did any of you see what happened that day? Heeft iemand van u gezien wat er gebeurde op die dag? She was walking away with his son, remember? Ze liep weg met de zoon. The same Noah giving her problems. Dezelfde Noah die problemen had. Noah was going to prevent her from reaching her miracle. Noah die probeerde te voorkomen dat zij haar wonder zou bereiken. I said, don't go out, sit down. Ik zei, ga niet naar And buiten. I said, Blijf zitten. nobody goes out. Niemand gaat naar So buiten. that you must have your miracle by hook or by sinker. Je moet echt jouw wonder krijgen. Hier en nu. By force or by fire. Door kracht, door geweld of door vuur. And she got it. En ze heeft het gekregen. So maybe when she shares her testimony, Dus misschien als ze haar getuigenis then I pray deelt, with you now. dan bid ik nu met u. You trust God for this week. En vertrouw God voor deze week. For the Lord will do something spectacular. Want de Heer gaat iets spectaculairs doen. Because you cannot hear faith Want je kunt niet horen and geloven not demonstrate it and not see it work. en niet het demonstreren en het aan het werk Come and zien. share your testimony. How the fish that Jesus sent for you. It's good the way you will handle it because I can't remember much now. Yes, Mag in Nederland? Yeah. Ja. Ik had een auto en ja, die was van alle kanten kapot. En toen waren we hier woensdag en toen zei pastor, niet gaan, want je moet je zegen ontvangen. Toen dacht ik, ik blijf hier, zodat ik mijn zegen ontvangen. En ik had een leenauto van de zaak gekregen en ik moest per dag €10 betalen. Toen belde de zaak mij en die zei tegen mij, weet je wat? Je hoeft niks te betalen. Halleluja. En toen had ik pastor gelijk geappt. Ik zei, pastor, Jesus sent a fish to pay my bills. Dus het is echt zo, echt waar, prijs de Heer. Ze zei tegen mij, ik hoef niks te betalen. Dus amen. Praise the Lord. Prijs de Heer. In Holland, In Nederland, hotel niks to betalen. dat mensen zeggen, don't pay for anything. Maybe that one is in Spain, not in Holland. Misschien is dat in Spanje, maar niet in Nederland. If it is possible for them to say, Holland here to pay for the air that you breathe, they will make you pay. Hier in Nederland moet je zelf Alright, betalen you can run now. Thank you. voor de lucht die je inademt. Who wants a fish to pay for you? Halleluja. Yes. What? Ik wil iets vertellen van vrijdag moest ik voor de eerste keer weer naar school. Okay. En normaal gesproken mijn deur, ik heb 2 klemmetjes boven en beneden.
klemmetjes. En ik ben naar school gegaan, dus Gio en Talia waren van thuis. Ze zou ook naar school moeten gaan. Naar een stage. En Talia naar school. Nee, ik ook stage allebei. Oh, oké. En Gio die belt mij. En voordat, ik was vroeg opgestaan. Ik was aan het bidden. Ik was de duivelen wegsturen van mijn pad en alles. Dus ik was echt vroeg opgestaan om te bidden. Dus ik was klaar, ik ging gewoon naar school toe. Ik was net op school, Gio die belt mij, die zegt, mama, die deur, die klem is naar binnen gevallen. Ik dacht, oh jee, wat krijg ik nou weer? Dus ik belde Taiwo's. Dus ze zeiden van ja, dan moet je echt gaan betalen. En de kosten voordat ze komen naar jou toe is al €90. En reken uit dat je misschien 150 of €200, of dat kan tot €300 zijn. Ik dacht van wauw, hoe? En dan zei hij van, heb je geen andere optie? Ik zeg nee, ik heb geen andere optie. Zeg, dan moet je erachter in de tuin. Ik zeg ja, ik heb wel een tuin, maar ik heb geen poort. Hoe ga ik nou naar binnen? Hij zegt van ja, dan moet je die ramen kapot maken. Hij zegt ja, oké, dat kan. En ze zegt van ja, is het dubbelglas? Ik zeg ja. Hij zegt ja, dan ga je ook duur kosten. Ik dacht wauw. Hij zegt weet je wat, oké, is goed. Laat ze maar komen en dan zie ik het wel hoe ik het ga regelen. Dus ik ging naar binnen bij mijn juffrouw. Ik zei van, ik zet mijn telefoon hier, want ze zouden me bellen. Ik had uitgelegd de situatie. En ik was aan het bidden. Ik had geen concentratie in de klas op dat moment. En ik was aan het bidden en zei, Jezus, je weet, ik heb die geld niet. En u heeft dat al zoveel dingen voor me betaald. Zelf vroeger, toen ik geen huis kon betalen, omdat ik geen inkomen had. Ja. Because we were there also. Ja, en ineens ik wou mijn stiefbroer bellen, ik was mijn stiefbroer aan het bellen. Ik zie dat Taiwo mij belt. Dus ik nam op en toen zei ze van mevrouw Branco, we komen naar jou toe. En ik heb besloten, we gaan de deur voor je open doen en je hoeft helemaal niks te betalen. Halleluja. Halleluja. You also have a fish? Ik heb een vraag. Okay, vraag. Okay. Ja, ik heb een vraag. Ja, we praten over die vis. Dat die vis kan jouw schulden betalen en zo. Maar kan ook jouw baan, dus jouw werk, als een vis zijn. Om jouw rekening te betalen. Dat is mijn vraag, want vorige week op mijn werk kwam een vrouw, die vrouw ken ik, en die is net daar 3 maanden begonnen met werken en zo. Maar ik was alert met zijn vraag aan mij. Ik kan zeggen, zij is mijn enemy. Sorry voor dat, maar zij is mijn enemy. Zij zei tegen mij, vijand, ja, zij is mijn vijand. En ze zei tegen mij, ja, ik heb de vacature gezien bij Sony, wil jij niet daar gaan werken? Ik was gewoon mijn thee aan het pakken bij de machine. Ik draai gewoon om, ik laat mijn thee. Hij zei, ik, bij Sony? Ik zeg ja. Die antwoord was echt fire. Hij zei, you by yourself, go to the soul. Omdat jij kwam hier. Ik zei, jij kwam hier. Ik was hier. En ik blijf hier. Dat is mijn vis. Dan ze zeggen, oh, sorry. Ja, ik dacht misschien, jij hebt ervaring met die vacature. Je kan daar naartoe. Ik zeg, diezelfde, je kan ook daar naartoe. Ik blijf hier. Amen. Bij Gods genade, ik blijf hier. Amen. En dan zeg je, by the way, weet je hoe lang ik hier werk? Ze zeggen, nee. Ik zeg, ik werk hier. Deze maand is mijn 1,5 jaar. Zeg ik, hè? En jij kwam hier en jij zegt dat ik moet hier weg. And she's not one of the bosses? No. Ik zeg just een Afrikaan iemand. Ja, dat ik ken. Dus die komt daar om te werken. Maar nu is het misschien 2 maanden of 3 maanden. Zo dan ze vertelt mij om weg te gaan. Ik zeg, ik kan niet weg. Ik blijf hier. Amen. Ik blijf hier. Dan ze zegt, oh sorry.
sorry voor dat. En dan ik zei, daarna ik was thuis. Dan ik zei, dan hoorde dat ik alert was. Want misschien ging je anders reageren. Dat, ik zal die vacature kijken en zo en zo. Ik zei, nee, ik ga niet weg. Ik blijf hier. En dan ik was thuis. Dan ik herinner me die woensdag over de vis. Dan ik zei, dat is mijn vis. Exactly. Dat Keep that fish. dat is mijn vis. Amen. Die betaalt mijn rekening. Waarom moet ik het zo weg? I wonder. Zo, jij bij jezelf, ga maar bij zo. Exactly. Repeat after me. Anybody, any spirits, any demon, targeting me, trying to threaten me, and trying to kick me out in my position, in the name of Jesus, I command you, turn around and go. You know me, when I pray, I mean my prayers. Because sometimes many of you go through a lot of things. 6 months ago, this man was almost sinking. 6 maanden geleden zonk deze man bijna. I could see my brother, he was not himself. Ik kon mijn broeder zien, hij was zichzelf The niet. boss was trying to stress him out. Zijn baas probeerde hem aan de stressen te He krijgen. came to me here in my counseling room. Hij kwam daar naar I mij spoke with him, en ik sprak met hem. but I told him, En ik zei tegen hem, he wants him just the same way he said, he wants him to leave, to frustrate him so that he can go. hij wil hem frustreren zodat hij weggaat. And he wants to, okay, I do for something else. En ik dacht van, nou, dan ga ik iets anders zoeken. I told him, I said, that man, Ik zei, die man, we're going to pray him out. wij gaan hem eruit bidden. En I hij prayed. En die dag, sinds die dag tot vandaag, ik Ja. bidden voor die vrouw. Hij Ik zeg, eigenlijk mijn vijand daaruit. Amen. in the name of Jesus. Amen. Ja, amen. Today, Vandaag that man is gone. is die man weg. I was asking, Halleluja. I think I was asking you last week. I said, how is it Vorige going with week. him now? Hoe gaat het nu He met said, hem? you are enjoying your job now. Ja, je vindt je Even job you nu come home fijn. sometimes 8 o'clock. I say, Je komt soms 8 uur thuis. because he's happy to remain in the office. Omdat hij blij is om in de Repeat after me. Zeg mij na. Any mountain standing and opposing me, in the name of Jesus, I command you, be gone. What is mountain? Mountain is something that prevents you from crossing. De berg die zorgt ervoor, die voorkomt What is dat je mountain? op kunt steken. Mountain is something that you cannot go through. Dat is iets waar je niet doorheen kunt. You need to climb a mountain Je moet een berg opklimmen for you to cross over. om er overheen te But gaan. today, Maar vandaag you don't cross over. ga je niet overheen. Jesus said you need a little faith, Jezus zei je and gelijk you will op. command that mountain. En je moet tegen die berg zeggen, Listen, you must know where you send the mountain to. je moet weten waar je die berg naartoe stuurt. Because some of you command the mountain and you forgot. You Want send that sommigen- same mountain behind your back. Yeah. Want sommigen van jullie die sturen die berg naar je achter. Because for you, I command you go away and you go to your back, you attack him. Sommigen van jullie zeggen, ik commandeer dat die berg weg gaat en gaat naar je achtertuin. Sometimes it goes to your finances. Soms gaat het je financiën in. There's somebody here, while I was standing here, Iemand God hier. told me there's a bill Er is een rekening, zei for God. February, In februari. and now they wrote you that you have not paid for it and you don't know how to pay for it. En nu hebben ze geschreven dat je het nog niet betaald hebt en je weet niet hoe je moet betalen. You're going to pay for it. Jij gaat ervoor betalen. Now, Jesus said, tell that thing to go into the sea. Zeg tegen dat ding de zee in te gaan. What is sea? Wat is de zee? Sea is another place that will rage and roll. Zee is een andere plaats die woest is. And there's no peace with sea. En er is geen rust. Have you seen the sea to be peaceful? Heeft u de zee rustig Go to gezien? swimming again. Ga maar naar Scheveningen. All it does is Alles wat hij doet is rollen. it comes back Het komt terug. from January 27. Januari tot en met So that december. mountain has to go in there. Dus die berg die moet daarin. Are you ready? Bent u er klaar voor? Every opposing mountain sent by demons, sent by Satan,
purpose, against my marriage, against my finances, right now, in the name of Jesus, I command you, be lifted up and return to the sea in the name of Jesus. And we're not finished. Zijn we niet klaar? And never you come back. Because sometimes it will come back. Say, I command you. It is over. I am free. Praise the Lord. Lay your hand upon yourself. Leg uw hand op uzelf. May the Lord send fish. Mogen de Heer vissen Many zenden. of you don't understand. Let me just give a little brief Velen before van you jullie say fish, fish. begrijpen het niet. Vis, vis, waar staat het op? Zegt deze. Jesus was a Capernaum, a Galilee Capernaum. Jezus was in Galilea, Capernaum. And he, like our brother said, he was glorified En zoals onze broeder zei, hij werd verheerlijkt on the mountain. op die berg. And when he came down, En toen hij naar beneden kwam, later on people who are asking to pay for taxes, for payment for the temple, later vroegen de mensen voor betaling voor de tempel. they went to Peter. Ze gingen naar They said, Petrus. doesn't your master pay for the Ze temple? zeiden, hey, betaalt jouw meester niet voor de tempel? Jesus is like, temple. Jezus, tempel, I am the owner is of the als een temple. tempel. Ik ben de eigenaar van de tempel. I'm the Lord of the temple. Ik ben de Heer van de Why should tempel. I pay for it? Waarom moet ik daarvoor Anyway. betalen? Maakt niet uit. Peter, Pieter, go to the Petrus, sea, to the ga, river. ga naar de rivier. The first fish you see there, Eerste vis die je ziet daar, open the mouth. open zijn bek. You will get the exact amount we need. En dan krijg je precies het bedrag wat we nodig hebben. Pay for yourself Betaal voor jezelf and pay for me. en betaal voor mij. That's how we come about this fish. Zo hebben we het over die vissen gehad. He said, pay. Jesus is the one immediately before he's going, Jezus, onmiddellijk voordat before hij ging, Peter was going, voordat Petrus ging, Jesus had created a fish heeft Jezus die vis al and geschapen. went to the central bank of his father Hij ging naar de centrale bank van zijn vader and put it in that fish. en heeft het in die vis gelegd. And the fish located Peter. En die vis die heeft Petrus You gezien. said for me, after me, Zeg naar mij. every fish sent by God, locate me in the name of Jesus. You are not ready. Listen, if you see fish come now, Als u nu een vis ziet komen, you will run yourself. dan redt u zelf weg. So forget about the fish. Dus vergeet die vis. The fish now will not be fish as it is fish. De vis is niet echt een vis. Somebody wearing like my suit is coming to you. Iemand die mijn jas draagt, Somebody komt dressed er. like that is coming to you. Iemand die zo is gekleed, komt What er. am I saying? Wat zeg ik? There will be somebody who will give you favor. Er zal iemand zijn die u gunst verleent. There's somebody who will give you favor. Iemand zal u gunst verlenen. God knows who to send to you. God weet wie hij naar u moet zenden. Forget about that. He will do it. Vergeet al, hij zal het doen. If he will touch a fish to give money, Als hij een vis kan aanraken om geld te and if I geven. know fish, En als ik de vis ken, anything that is in the mouth of fish, it goes down into his stomach. alles wat in die mond van die vis komt, dan gaat in zijn buik. But the fish kept that money. Maar die vis heeft dat bedrag And in it was zijn the mond gehad. exact amount. En dat was precies het bedrag. Peter was privileged Petrus was bevoorrecht that Jesus paid for him. dat Jezus voor hem betaalde. And all the remaining 11 Jesus is said for you and for me. En hij zei alleen maar voor jou en voor mij. Don't allow anything to pass you by. Sta niets toe om voorbij te gaan. That's why I told this girl last Wednesday, I said, don't go away. Daar zei ik tegen dat meisje afgelopen So woensdag ga je I weg. commanded the fish Dus ik beveel die vis to go to your finances. om naar uw financiën toe te gaan. And they will pay for you. En ze zullen voor u betalen. Jesus will pay for you. Jezus zal voor u And betalen. you will testify. En je zult I getuigen. command the fish of heaven Ik beveel de vis van de hemel to go to your om finances. naar de financiën te gaan. Especially that person who has not paid the bill for February, you're going to pay it. Had ik het zo met die And it's going to happen this week in the Dat gaat name of deze week Jesus. gebeuren. And you will come here to testify in Je komt hier te Jesus' name. getuigen. I command here that the fish of the Almighty God will pay your bill in the name of Jesus. And it will so surprise you, and you will know that this is Jesus. You will know that this is God. My God and my Father, Father, why do I gather people? Why
one who created the heaven. I am the El Shaddai, and I am the Jehovah Jireh. I am commanding you all now to believe and to trust God, that your finances shall be well, your family shall be well, your home shall be well, your marriage shall be well. My God, whom I serve, will give you a new testimony. The God of heaven will give you a new testimony. Anyone who is standing against you, enchanting against you, using divination, using enchantment, using occult power, every esoteric manipulation, every astro poisoning power against you, looking at you in the crystal and enchanting and divining against you, in the name of Jesus, be uprooted, be uprooted, be uprooted, be uprooted. Your power, be uprooted. Your cause, be uprooted. Let my people be free. I set them loose. Be freed from their manipulation. Be freed from their projection. Be freed from their power. I lose you from the batteries. I lose you from manipulation of wizards. I come against their movement. I come against their enchantment. They will not cross you. Any cross set for you. What do? Backfire. Everybody say backfire. Any arrow shot against me, arrows of sickness, arrows of disease, arrows of cancer, turn around, backfire, turn around, backfire, turn around, backfire, turn around, backfire. Praise the Lord. Give Jesus a round of applause. See you on Sunday for the Bible, for the water baptism, then on Sunday. Doop en op zondag. If I receive app from any of you, Als ik een app krijg van wie dan ook. on behalf of the rest of you, Namens u allemaal. say, Pastor, okay, forgive us now. Pastor, vergeef ons. I will preach next Sunday. Dan zal ik volgende week zondag Otherwise, I will prediken. bring somebody else who will preach. Anders dan breng ik iemand anders die gaat prediken. So I need a Moses amongst you. Dus ik heb Mozes nodig. Amen. Amen.